Tijdens bouwwerkzaamheden is er een deel van de grond waar ze in stonden te boren weggespoeld door het grondwater. Daardoor is het wegdek wat een stuk daarboven ligt is verzakt. En in het wegdek zat ook een gasleiding en deze is lek geraakt. Ja, dan hebben jullie een vrij groot gebied midden in het centrum afgezet. Nee, maar dat nog wel wat gevolgen heeft zo. Ja, het gebied is afgezet zodanig dat Endinet, die is hier de verantwoordelijke voor het gasnet, zijn werkzaamheden kan uitvoeren. Dus op aangeven van Endinet zijn er inderdaad op diverse plaatsen in de stad afzettingen gerealiseerd. Ja, een groot aantal winkels gesloten, lastig voor het publiek? We hebben geen panden ontruimd. Het is wel zo dat het lastig voor het publiek is, want bewegen door de stad wordt nu even wat moeilijker. Maar ja, goed, dat is even inherent aan het werk wat nu plaatsvindt. Ja, sprake van een gevaarlijke situatie op dit moment? Nee, er is geen sprake van een gevaarlijke situatie. Er is een beperkte uitstroom van gas op dit moment. Die wordt ook door ons gemonitord. En ja, op het moment dat Endinet de lekkage heeft ingeblokt, dan zullen wij ook snel weer inpakken. Dan is het gewoon regulier werk voor Endinet.